Winstra-concert, de tentoonstelling van Broodbakker onder Andreas Spreuer over het leven en werken van Wally Winstra met oorschot omlaat. Een tentoonstelling die in goede week in het Wally Winstra-huis in Fraguur te zien geweest is. In het geboortehuis, dat Wally geboren is, waar de Reunen Noordwest-Friesland om niet voor deze tentoonstelling beschikbaar stelt. De tentoonstelling georganiseerd door Frauke de Jong en Thierry Bossi van de sectie cultuur van het Beeld 500 en de Geest Gimminga van Dijk en Piet Hannes van Dijk van het Beeld Documentatiecentrum en Murk de Jong van de Wally Winstra Stichting. En Murk is de centrale figuur bij deze tentoonstelling in concert in deze Wally Winstra Week. En de inrichting van de tentoonstelling werd verzorgd door Binnen Rijtsma van Tresor. De oorsprong in het concert is door Geert Kerkstraat voor de Christelijk Beeldsmannenkoor en door Jan Zwart en Jan Gimminga van het Fanfarekorps de Bedienen en de Murk de Jong van de Wally Winstra Stichting organiseren. Dat het concert hier in de Gideonkerk van Sint-Anne gegeven wordt en niet in de kerk van Fraguur, het alles te krijgen met het tal zitplakken dat in de Fraguurse kerk voor publiek beschikbaar wezen zou. De verwachting dat er in de Fraguurse kerk te min ruimte wezen zou, is door geen grote opkomst bewaard geworden. En is dus de keus voor de Gideonkerk in Sint-Anne de goede geweest. Ik hoop dat wij elke metmaal een mooie avond hebben zullen. Fanfarekorps Bedienen onder leiding van Tjipke Pasma biedt de spits vanavond op met reclamatie. Dit stuk is een opdracht van een gezamenlijke korting van het beeld componeren. In het werk schetst de componist Fijke van Dun de geschiedenis van ons 500-jarige gemeente Beeld. En ik ga mij vertellen waarom dat Fijke van Dun ook naar op het hulp van Houtenschool in Sint-Anne gegaan heeft en dat hij hier vanavond in ons midden is. Niet helemaal in ons midden, maar achter ons. Het begin van de muzieksteek. Met een feestelijke mars worden we met Londen 500 jaar wonen in die naar 1405. Dat speelt die, nou, oude die, oude is. Aansluitend horen wij het beeldigen van de medicus en schriftwerken, teugen en met het land en water. Zij zetten de spoorteugen elementen en maken nij, vruchtbare noten. Het tweede kwart is walsende golven. Hierin horen wij dat de wind niet alleen op het land vrij spel heeft, maar ook op het water. In het derde kwart vieren wij het feest van Beeld 500, te beginnen met het Beelds volkslied. En daarna barst het feest los op het hele beeld. Bedienen onder leiding van Tjipke Pasma met reclamatie.
om de sfeer van de 20 juni nog de Paling Extra, de hele provincie Friesland en Deurboom te benaderen. Maar dan in de jasje van deze tijd. Wij kunnen de sfeer naar het gids benaderen met wat Paling Extra zelf geschreven heeft in 1875. Hij was de eerste die in beeld schreef en publiceerde. Die taal, zowel het beeld als het viers, plooit hem na aan haar. Hij schreef: de taal is het volk. Dit wordt alone trof knappe mannen leven. En als het volk zijn taal versmiet, het rekent echt zijn volkspraat en valt de weg dan niet. Het christelijk beeldsmannenkoor brengt deze waarheid nauw in praktijk met het beeld bezongen in zijn eigen taal. Paling Extra schreef de tekst en dan maakt de muziek. En de tweede is van Dominee Baars, die in zijn dannen en deze kerk staat. Hoewel hij geen geboren beeld was, voelde hij hem één met het beeld. Van hem is het beeldse psalm. En als daar zingen wij Wien. Een van de versies iedere uur, een Amerikaan op het beeld dat in 1990 als omdat het steeds nog een beeld van 10 jaar bestaan had, maakt een zong is. Albert Tilman maakte de tekst en zijn vrouw ook die Tilman van de muziek. En 1 cent, weet je hoe dat spreekt mij geweldig aan, want daar staat in sukkie Wien. En dat is vlak bij de wadden, is correct zo vreemd als spechten in het slip.
Als vierde stuurt het mannenkoor de klokje af met een versie van Dominee Paas, Wilkens, werk aan mij nog niet. En alle 4000 nummers binnen de als dirigent Gerrit van Vliet voor het mannenkoor bewerkt. En hij is het ook die op het piano te belangrijk. En ik hoop dat hij een beetje stil zit vanavond. In Christ, my life and love, in all my God.
Karen is voortgestuurd HBO-opleiding Nederlands met de vrije studierichting cultuur en communicatie. En dan denk ik, ja, taal en cultuur loopt toch als een mooie draad door het midden van Walen-Liestra. Karen heeft een jaar of 6 zangles en zingt bij de jazzclub en soms bij een dichtband. In het programma staat dat ze zingen wil C, Louis de C, maar dat is veranderd. Het wordt Vesjogio Samron van Detman de Vries en Johan Bos. Zij zullen hierbij op gitaar begeleid worden door de partner Simon Bouwman. Simon is bouwkundig, maar zijn grote liefhebberij is muziek maken. Hij is zwaar muzikaal en bespeelt alle snaarinstrumenten, behalve de harp. Karen en Simon. Zingen zit in het bloed. Zo is hij jaren lid geweest van het Volbegeiste Mannenkoor. Ook heeft hij met zongen in de revue, dag oude, dag jonge, en allebei in dag. Hij heeft in 1983 zongen in de jubileumrevue van het Fries Bloem en Putens in Apeldoorn, de Gaven, Detman de Vries en anderen. En dit is nog een kleine greep de Murkse zangcarrière. Hij zal nou voor ons zingen en wordt daarbij op de gitaar begeleid door zijn schoonzoon Simon Bouwman. Mien Jerappelman. De originele tekst en muziek binnen van Ede Staal en de Friese tekst is van Sjoerd van der Leyen. Murk de Jong en Simon Bouwman.
overgeven. Het land is somber, je meest niet goed erbij. Aan het lied van die kol is het openmaatje. Van jij moet in pankoek, brune bien. Daar lijkt de bal en de morgenrij. Daar lijkt in je rappelon. Daar werd ik jij iets gereppen en raakspeel. Want alles hier nog maar de hand. Daar razen nog en maar de landbouwmachines op klaar, s'avonds en school. Daar bouwt de boer al generaties lang op Rico-Bron, Beeldselon. Zo'n kanaal en diebbers letten wieken en rond de Bolsterlaag gaan Björksen en Exxon. De jurappels der bloeien, van hier is wetter wie, ja dat is nog vruchtbaar. Daar lijkt de bouw en de boerderij, daar bloeit wie jurappel. Daar werd ik jij iets gerept en raakspeel, want alles hier nog bij de hand. Daar razen nood en maar de landbouw. Op klaar, op stapel en school. Er bouwt de boer al generaties lang op Rico-Bron, Beeldselon. Ik het zo mooi, dat land mij al zien kleuren. Het zit in bloei, het is lila, roze en wit. Als bij kerstdag de loftes weer worden, dan kiert de enkel nog wat eronder zit. Daar lijkt de bouw en de boerderij, daar bloeit wie jurappelon. Daar werd jij iets kruid en raakspeel, want alles hier nog bij de hand. Daar razen ook en maar de landbouwmachines op klaar, op stapel en zon. Er bouwt de boer al generaties lang op Rico-Bron, Beeldselon. En het is heel aardig dat dus van Vaderborg deze naam heeft. Bediening is namelijk de oudste naam is voor de Middelzee. En de Middelzee, wat ik de Middelzee noem, moet je als het grootste weer opbeeld en verdienbaar. Dus dat is een hele mooie naam. Als eerste stil is voor ons spelen, red en lek. Rood en spelen. Voor de van de jonge Nederlandse componist Marco Middelburg. Het is een echte, ongepaste concertmaster. Hij opent met een bitter en ritmisch thema en met een lyrische tweede melodie in het noot en het slot is groot. Als tweede spelen we voor ons Invocation. De Haagse componist Mark van Delft heeft het werk geschreven naar aanleiding van een ruzie van twee vrienden van hem. Hij hoopte dat zij door naar de muziek tegen lusten de ruzie bijleggen zou. Invocation betekent aanroeping en het steekt dus een religieuze invalshoek. Heel kenmerkend is Guilty de ritmische aanhef van het thema. Verder kun je heel veel in horen van koraalmuziek